Ja, dit is wel een van de mooiste dingen die we kregen Evelien hier van de V&D. Een prachtige tekening in kleur van de oude gevel, hier 20. En de architect van deze gevel die het dit met penseel tekenen. Ja, ze krijgen het net vaak. Meestal zijn het toch wat zuterige bouwtekeningen die je krijgt. En dit is echt een juweeltje. In de dagen dat er een faillissement te gebeuren stiert, staan de meeste hollen van werknemers net voor een dadelijk naar het bewaren van papieren van de volgende generatie. Toch wie dat bij de V&D oors. Toen de V&D in Leeuwarden op omvallen stier, en elders dus ik, ben we skillen door een van het management van de V&D. Die zei, ben je alleen naar administratie en de ordedocumenten. Kom eens deel te zien en wat je bewaren willen. En 12 van mijn collega's ben er toen heen geweest. En die komen onder oren thuis met deze prachtige tekening. Wat je dan, door de lange skiernis van de winkel bladeren, kom je nogal wat zien. Wim van der Laan had haast 50 jaar voor het concern werken. De collectie van het historisch centrum brengt voortdurend herinneringen boppen. Bedammen hoe de Grutte Braun in de jaren 60. Toen ik nog een jochie en ik ging naar Squalata en ik stond ergens daar in de menigte. Ik weet nog dat ik te laat thuis kwam, want dat was groot oponthoud. En ik kwam te laat op Squallen. En dus ja, ik kreeg weer eens een keer op mijn kop. Maar daar stier ik ergens tussen. We rennen dan van Squallen naar Husta en dan kwam je dit voorbij. De burgemeester stier voorop. Ja, en een aantal van mijn collega's, dat snap je net. Oud-collega's, die staan bovenop het dak. Ja. En dat zeggen ze wel eens. Die moesten daar bij, maar ze vonden het zo spectaculair dat ze bovenop het dak bleven staan daar. Een opvallende hiaat in de collectie is de inbraak van kloesbrekker AGM in de jaren 70. Lokkig weet Van der Laan dat zelfs nog wel goed. Hij is hem insluiten letten, maar desnoods had hij nog te weinig gas gehad. En toen is hij nog met zijn wagen en gas drukt naar Stambest om die gasflessen om te ruilen. En toen ben ze weer omkomen en toen hebben ze daar de gasflessen weer gebruikt om die kluis open te maken. Ik was een van de eersten die toen binnenkwam. De trap op en dan stond je voor de kluis en er was een heel groot gat erin. Zien bij mijn baas op kantoor hadden ze sliept. Het historisch centrum wil mogelijk het V&D-materiaal broeken voor een tentoonstelling. Van der Laan is al enthousiast. Heel leuk. Want ik heb een aantal van deze wel gezien, maar de meeste net. Dus ik ging er altijd even heen.